Vader, voor u is alles mogelijk. Houd toch dit zware lijden bij me weg. Hou vast. Heer, ik zal u nooit in de steek laten. We hadden meteen een klik. Ze hadden meteen door van, wat is dat een mooie stad. Dat wisten we eigenlijk niet. We hebben een stuk verteld hoe Syrische Quest is georganiseerd. De jaarlijkse 5 mei-viering. En toen was al heel duidelijk, dat kunnen we aan. Dat is voor hun belangrijk. En het decor van de stad, de mooie binnenstad, was voor hun ook meteen overtuigend. Ik denk dat het effect voor Leeuwarden natuurlijk prachtig is met 3 tot 4 miljoen kijkers. Gaastra is organisator van grote evenementen. Nevens hem komt er heel wat sjen bij de Passion. Het is een bestaande productie, hè? Dus er zijn draaiboeken, je moet het aanpassen aan de locatie. En het veiligheidsverhaal is een belangrijk aspect natuurlijk. Dus op zich, ik denk dat het een vrij geoliede machine is, maar ja, er gaat wel echt wat gebeuren. De reacties op stritten binnen wisselend. Toneel spreekt me wel aan, maar Jezus, om eerlijk te zijn, niet. Ja, dat is hartstikke mooi. Dan jouw culturele haastheid, je hebt er mooi bij. Op zich vind ik het wel goed voor Leeuwarden. Maar ja, zelf heb ik inderdaad ook wel wat met toneel, wat zij ook heeft. Maar ja, Jezus, heb ik niet zoveel mee. Burgemeester Kroonus jocht een wisselwerking met culturele haastheid 2018. In de aanloop naar culturele hoofdstad zien mensen al wat gebeurt er voor leuke dingen. Wat kunnen die Friesen dat goed organiseren. Omgekeerd zullen hierdoor ook mensen denken, zijn ze ook nog culturele hoofdstad? Dat was ook met Almentade, maar dat al die buitenlandse journalisten die hier zijn geweest, schrijven nu stukken in de buitenlandse kranten dat in 2018 culturele hoofdstad is. Dus heel veel mensen in het buitenland, van Engeland tot Italië, die gaan natuurlijk nu al denken, misschien ga ik wel in 2018 op vakantie naar de culturele hoofdstad. Dus dat versterkt elkaar allemaal. En in dit geval gaan 3 miljoen mensen kijken naar de Passion. Nou, veel van die mensen zullen zeggen, ik ga daar ook naartoe.